Natuurlijk gaan we praten over popster en stijlicoon David Bowie. Maar eerst gaan we naar hem kijken. Nou, we gaan eerst even clichématig beginnen. Brian Toet, wat is je favoriete nummer? Mijn favoriete nummer is het hele LP en die heet Hunky Dory. Hele LP, nou, dat mag voor dit geval natuurlijk oprichten van Muziekkrant Oor, waar we zo meteen nog over gaan praten. Erik de Zwart, Station Director Veronica, ook nog DJ natuurlijk, hè, dat blijft heel mooi. Wat is je favoriete nummer? Space Oddity, de eerste. Space Oddity, ja. Dat mee begon allemaal. Ja. Kijk, nou, redelijk verrassend. En Hans Ubbink? Word on a Wing, denk ik. Word on a Wing vind ik echt een van de allermooiste romantische nummers die hij gemaakt heeft. Space Oddity vond je minder, hè? Nee, vond ik heel mooi, maar ik vind hem minder verrassend dan wat het is. Destijds was het wel, hè, het was heel erg in de tijd. Hè? Dus we waren bezig met Apollo en dat soort zaken. Maar ik vind hem iets te lief, misschien. Iets te makkelijk, mag ik dat iets zeggen? Iets te lief, dat is niks voor jou, Erik. Ja, ik vind dat het wel een beetje de carrière heeft ingeluid van David Bowie. Waarmee hij toch wel even laten zien, ja. Ik ben anders. Het was ook de tijd natuurlijk van 2001, Space Odyssey. Space Odyssey die Stanley Kubrick film. Die overigens voor een 12-jarig jongetje, wat ik toen was, het saai was om naar te kijken. Maar het was wel een mooie voorbode van wat er ging gebeuren in de wereld. De computer die de heerschappij overnam en zo. Een beetje een vage tijd, psychedelische tijd. Mr. Spaceman. Ook mooi. Barend, kijk eens wat hier hebben liggen. Want jij bent oprichter, eerste hoofdredacteur van Muziekkrant Oor. Ja. Dat betekent ook dat je David Bowie ontmoet hebt. De enige aan tafel volgens mij die hem echt gesproken heeft ontmoet. Ja, ja, dat is en ook echt de enige zal blijven dus. Inmiddels is dat historisch een feit. Ja. Nou, dat is gelukkig allemaal wel geboekstaafd in dit. Dus ik moet kijken hoe dat eruit zag. Hè. Heel veel letters ook, heel veel geschreven. Muziekkrant Oor. Ja, wij hadden een kopijvelletje en daar stond onder: stop, 250 woorden, is de lezer nog geïnteresseerd? Oh, ja. Dat is het antwoord? Nou, die schrijvers over het algemeen niet. Maar dit zijn er niet zo heel veel, hoor. Nee, maar dit is wel, je hebt hem ontmoet, zelf die foto's gemaakt ook, hè, die we hier zien. Allemaal foto's die door jou gemaakt zijn. Dat is ook, het spaart er geld uit natuurlijk. Dat? Maar het is wel leuk, toch? Nou, dat was niet eens. Ik bedoel, in die tijd gebruikte hij over het algemeen de publiciteitsfoto's van de platenmaatschappijen. Pas daarna is Gijsbert Harnekroot mee gaan doen en daarna is Corbijn mee gaan doen. En toen kregen we echt grote fotografen die meededen. Maar in het begin, daar hadden we helemaal geen geld voor. We betaalden ook niks voor de kopij. Hey, maar die ontmoeting met David Bowie, dat moet je vertellen. Wanneer, hoe ging dat precies? Nou, dat ging eigenlijk heel droogjes, hoor. Er ontstond contact van: wil je hem interviewen? En ik had dat Hunky Dory goed beluisterd. Dat was een fantastische plaat. Ik zei, ja, dat wil ik wel. En toen ben ik naar het publiciteitskantoor in Londen gevlogen. En daar daar belde ik aan en daar werd ik open gedaan. En daar stond een hele kleine, vriendelijke man. Ja, van een kleine, vriendelijke man. Die mij een uur en een kwartier te woord stond en op alle vragen antwoord gaf. Ja. Niks intimiderends, niks vervelends. Leuke kerel. Je hoort het een beetje in de voetbaljournalistiek ook altijd. In die tijd kon dat nog. Toen ging ik bij een hele grote speler, ging ik Gianni Rivera in Nederland, Willem van Aanigem. En ik ging gewoon even een uurtje bij hem zitten. Kon het over alles hebben. Was het vriendschappelijk? Hij was nog niet echt heel erg beroemd. Nee. Hij had een single hit gemaakt, maar dat wou hij eigenlijk niet. Dit was zijn entree in de wereld van het serieuze werk. Hij wou serieus genomen worden, dat deed ik. Het was heel simpel, was net zoals jij en ik nou met elkaar zitten te praten. Ja. Je moet je niet gek laten maken door zo'n gesprek, dat deed niemand. En toen liet hij me een stuk van zijn nieuwe plaat horen. Ziggy Stardust. En toen ben ik weer weggegaan. Ja. Gauw naar huis om het verhaal te schrijven. Hij was natuurlijk ook een jonge jongen. Hij stond aan het begin van zijn carrière. Wij zijn even oud. Ja.
Nee, maar weet je, dus het is, je hebt het net over start-ups en nu over artiesten die beginnen. Ja, als je begint, dan ben je blij als iemand naar je wil luisteren en aandacht geeft aan wat je doet. Want daar groeit het uiteindelijk dat van. Dat heb ik in de popmuziek niet altijd meegemaakt. Hoor. Ik heb ook wel meegemaakt dat hoe arroganter en hoe we in het begin zo zijn, hoe mooi het was. Dat zijn ook over het algemeen de artiesten waarvan je nooit meer gehoord hebt. Dat wil ik net zeggen. Wordt het dan leuk en interessant? De mensen die echt een beetje serieus zijn, en precies inderdaad zoals jij, David Bowie, de echte grote sterren die ik ontmoet heb, die waren inderdaad altijd heel serieus met hun vak bezig. En dat kun je van deze man zeker wel zeggen. Je hebt Bowie toch ook eens gezien, geloof ik? Hè? Ja. Nabij genaderd. Op een parkeerplaats bij een skilift in Verbier. Ja. Maar wat doe je dan? Dan kun je dus besluiten, ik loop naar hem toe en ik ga bij, of juist niet? Nee, natuurlijk niet. Nee. Ja, wat natuurlijk niet. Maar ik herken hem door die ogen van hem en zo. En ik dacht, dat is David Bowie. Of als hij zijn mond open doet, heeft hij natuurlijk een heel typisch stemgeluid. Maar goed, op een gegeven moment is zo iemand een legende. Daar zit je, had jij nog niet in de gaten toen hij sprak? Daar, op dat moment. Maar hij was ook gewoon nog geen legende. Dat zou hij wel gaan worden. Nee. Dat idee had ik ook wel, hoor. Ik had wel het idee van... Oh, ja. Staat dat er ook in, dat je dat idee... Nou, er staat wel in dat ik hem misschien niet vind. In de eerste zin zo'n beetje. Dus dat staat erin. Maar waarom is hij een legende? Het is de man natuurlijk. Als je, kijk, wat dat betreft heeft hij het natuurlijk wel een beetje aanzien komen dat er toch iets mis zou gaan rond zijn verjaardag en de uitkomst van zijn album. En Advisser die twitterde vanmiddag al van... Ja, eigenlijk zijn afscheid van de wereld is eigenlijk misschien zijn mooiste kunstwerk. Ik denk dat ook volledig geregisseerd? Ja, helemaal geregisseerd. En als je dan kijkt op zijn site, dan zie je ook al zijn gedaanten zie je voorbij komen. Al die foto's. Ja, die man. Die heeft een kledingkast die is groter dan die van jou, Hans, denk ik. wat hij niet allemaal aangehad heeft. Ja, zullen we eens even kijken naar die kledingkast? Even misschien een beeld. Graag. Ja, daar komt hij, de kledingkast. Ja. Nou, dat zijn al die gedaan. Eerst al die gezichten, dat is ook fantastisch, hè, dit. Ja, en misschien dat ook voor de wat jongere kijkers. Die misschien hebben zoiets van, maar wat maakt nou uit? We hebben toch altijd verkleedpartijtjes. Maar dit was echt zijn leven. Ja. Het grappige is, hij zegt het hier al. En dat staat hij dus echt nog aan het begin. En hij zegt gewoon, ik ben op zoek naar de waarde David Bowie. En dat doe ik door verkleedpartijtjes. Ja. In een nutshell zegt hij dat. En daar is hij zijn hele leven mee bezig gebleven. Ja, en de ironie wel ook, en dat is wel grappig. Hè? Op een gegeven moment heeft hij zijn zoon. En die wilde op een gegeven moment ook naar een punkfeestje toe. En dus die moest er ook een beetje raar uitgedorst uitzien, vond hij zelf. Ja. Dus die kwam zichzelf nog even aan papa laten zien. Van nou, zo ga ik vanavond. Ja, maar zo ga je de straat niet op, zei David Bowie. Prachtig verhaal. Wat jij zegt, hij zegt, ik ben op zoek naar de echte David Bowie. Mensen hebben ook gezegd, hij verandert voortdurend. Maar hij verandert niet, hij verandert met de tijd mee. Maar hij blijft iedere keer zichzelf. Het is David Bowie die zijn eigen, hij heeft veel persoonlijkheden in één. Absoluut. Het is zijn facetten van hemzelf die uitlicht. En die passen bij die tijdsgeest op dat moment. En of dat nou zijn modperiode is, waar hij helemaal in het begin nog onbekend is, of die de hippie is, of die de glam is, of die de soul is, de Thin White Duke. Weet je, het past feilloos, naadloos in die tijdgeest. En dat is wat we hebben net die gezicht gezien. Misschien dat we ook kunnen kijken of we die mode even kunnen zien. Jongens, als we hem niet kunnen krijgen, doen we niet, maar daar komt hij. Ja. Ja, zie je, kijk, even dat Jean-Martijn Barend, die wilde meteen... Wat wil jij erover zeggen? Nou, ik vind het sterke dat hij... Die buitenkant is heel belangrijk voor zijn presentatie. Daar valt hij ook mee op. Mm-hmm. Maar daarmee creëert hij een podium voor wat hij vanuit de binnenkant te vertellen heeft. Dat is ook wat hij bij mij als ontwerper los heeft gemaakt. Als jongetje van 11. Daar was ik er niet eens zo bewust van, maar werd ik me wel bewust van... zoals je eruit ziet, zegt iets over wie je bent, zegt iets over je persoonlijkheid. En de boodschap die hij brengt met zijn muziek... versterkt hij door het visuele aspect. Dus lang voordat er videoclips waren, was hij al heel... Goed, hij komt ook uit theater, was hij mee bezig. Dat hij snapt van, die presentatie van wat ik breng... Die boodschap wordt alleen maar sterker op het moment dat ik dat ook visueel aantrek. Ja, maar het is ook letterlijk een beeldend kunstenaar eigenlijk altijd geweest. Ja. En van het begin tot het einde, want hij heeft dat natuurlijk... En zijn leven is een kunstwerk. Ja. Kunstwerk. Zeg je, dat is heel grappig, want ik één ding had ik willen zeggen vanavond. En jij helpt mij nu daarbij. Performance artist. Hij is iemand die van zijn leven dat kunstwerk gemaakt heeft. Ja, echt. Dat wou je zeggen. En die ook, je kan gaan. Nee, dankjewel. Ja. Leuk. Gezellig. Dat is goed. Maar ook van muziek echt kunst maken. Muziek vind ik sowieso de hoogste der kunsten.
teksten. Het gaat direct, ook al sta je de tekst niet, het gaat direct naar je hart, direct naar je ziel, wat daar gebeurt. En hij maakt dat zo compleet. Hij was natuurlijk ook een renaissance mens van de vorige eeuw. Hij was in zoveel facetten geïnteresseerd. En dat gebruikte hij iedere keer in zijn muziek. En dat was, ja, het sprak mij zo aan. Het sprak mij ook aan dat hij liet zien dat er geen grenzen waren aan waar je aan moest voldoen, persoonlijkheid en dat soort zaken. Hij heeft ook wel zijn grenzen opgezocht en ook wel gevonden. Want ik ben een keer naar een concert van hem geweest in de Kuip. Dat was de Glass Spider Tour. Mm-hmm. Ik moet zeggen, ik kan er niet zeggen dat ik daar echt vrolijk vandaan kwam. Dat gaf hij later ook toe, dat dat toch wel een experimentje misschien net even een brugje te ver was geweest. Dat was het niet helemaal. In welk opzicht? Ik stond daar ook. Viel dat gewoon een beetje tegen. En dat viel hem ook eigenlijk tegen. Ook de kant van hoe uiteindelijk natuurlijk de consument daarop reageert. Want laten we wel wezen, het is natuurlijk wel degelijk een beeldend kunstenaar en prachtig allemaal. Maar iedere kunstenaar vindt het natuurlijk ook wel prachtig om succes te hebben. En ook David Bowie vond dat. Nou ja, en om dat te kunnen voortzetten. En daar heb je wel wat voor nodig. En nadat hij Ziggy Stardust Tour had gedaan, zowel Engeland als Amerika, en geen cent had, dacht hij, wacht, dat gaat me niet nog een keer gebeuren. Nou, die heeft hij ook natuurlijk ook laten overlijden op het podium. Dus, ja, dat is natuurlijk ook geniaal. Ja. Laten we eerlijk zijn. Dat is echt geniaal. Dit is niet alleen ons laatste concert van deze tour, maar ons laatste concert van Ziggy Stardust. En dat ook zelfs de band niet weet wat er gebeurt op dat moment. Het is fantastisch. Maar ook het thema destructiviteit die in die popmuziek zat, wat hij daarmee heeft aangegeven. Ja, heel knap gedaan. Ja, nou, ik moet zeggen, ik kan bijna naar al zijn muziek luisteren en ontroerd raken of verroerd raken, afhankelijk van de toonzetting van wat er is. En Black Star is natuurlijk een heel mooi afscheid. Het is dramatisch, het snijdt je door hart en ziel. Ik vind het wat Johnny Cash met Hurt heeft gedaan, heeft hij dan met zijn eigen nummers gedaan. En Lazarus, ik hoop daadwerkelijk dat hij heeft gedacht, als ik dat nou maar maak, dan sta ik na 4 dagen weer op. Laten we het hopen. Ik vind het echt. Ja, het is echt een verlies. Het is echt een verlies. En toen ik het voor het eerst hoorde, toen was het nog bij zijn leven, dacht ik van, dit gaat over het ster zijn. En hoe belangrijk is dat nou? Hè? Ik ben een ster, ik heb aanzien, maar ik heb de littekens van binnen. Hè? Dus, en nu begrijp ik dat hij wel over iets heel anders misschien gezongen heeft, of dat hij die beide in elkaar heeft geschoven. Het is. De eerste regel is als veel zegt natuurlijk. Hè. Hij kijkt vanuit de hemel. Ja, ja, I'm in heaven. Ja. Ja. Maar dan heb je ook een tekstschrijver die van het begin tot het eind zinvolle teksten heeft weten te produceren. Dat is ook. Dat kom je bijna nooit tegen. Ja. Nou, niet vaak. Nee. Nee. En zelf met William Burroughs' manier van de cut-ups maakte hij toch teksten waarvan wij dachten, oh, wacht even, dat zit erachter en dat zit erachter. En op de tentoonstelling in Groningen leggen ze dat uit, legt hij in beeld uit hoe hij dat zag. En hij zei dan, die computer maakte er iets van, een soort cut-up manier. En zegt, en dan is het niet zo dat ik die tekst gebruik, maar die tekst inspireert mij op een manier die ik zelf niet kan bedenken. Ik krijg nu iets voor mijn neus waar ik iets mee moet. En daar maak ik iets van. Nou ja, dat is echt toch. Ja, ik vind het echt een geweldige. Ik ben echt een bewonderaar. Ik ben geen fan. Ik ben niet zozeer geïnteresseerd in zijn privéleven en met wie hij het gedaan heeft, waar of wat. Interesseert me allemaal niet. Vind je het ook niet interessant dat een periode, want als je zegt van begin tot eind komt bijna nooit voor. Altijd goede teksten, echt waanzinnig goed. Maar wel een hele periode ook aan de kook geweest. En een moeilijke periode gehad, maar dat het blijkbaar dan geen invloed op zijn werk. Althans niet een negatieve zin. Niet een negatieve zin. Nee, dat Thin-White Duke-verhaal en dat de hele Amerika-tijd, dat heeft hij ook allemaal opgezogen. Het is maar ook maar om door te gaan. Het is maar door te gaan en door maar te gaan. Maar wel heel cerebraal. Want als je naar Lennon kijkt, die verzoop in zijn ellende. Ja. Want hij vind je het gek kwam, met Yoko Ono? Nou ja, ook met zijn eigen problematiek. Ik bedoel, onderschat dat niet. Maar die hebben we allemaal. Maar hij schreef daar wel. Maar hij wist er afstand van te houden op een of andere manier. Ja, en schreef dus met Lennon over die ellende, Fame. Ja. Hè, schreef hij een van de meest fantastische nummers samen. Dus hij was wel in control. Ja. Hè, hij was altijd in control. Ook in de ellende en ook over zichzelf. Nou, tot het einde toe. Want laten we wel wezen, dit is toch bizar dat je vrijdag 8 januari ben je jarig. Zelfde jaardag als Elvis Presley. En dan breng je een album uit en op de zondag ga je hemelen. Ja. Ja. En ik vind het ook wel confronterend. Ik weet niet of jullie dat zo hebben, maar het is voor mij ook. In zekere zin is dit aangrijpender voor mij dan het overlijden van mijn ouders. Omdat dit is iemand die mijn hele leven heeft geduid, zeg maar, op een andere manier dan mijn ouders. Hij is niet zozeer van mijn generatie, maar het is wel iemand die ik zo hoog heb zitten als creatief, waarbij je denkt, dat is voor de eeuwigheid.
Poeh. En dit blijkt dus ook sterk. Ik moet eerlijk zeggen dat ik een beetje rilling. Ik zeg dat niet, dat krijg als je dit zegt, want dat is nogal een uitspraak. Ja, maar ik ben het er helemaal mee eens. Je hebt een paar van die iconische... Hij doet je meer dan je ouders. Zeker, ja. Ja. Er zijn nog wel een paar... Nee, maar... ja, mijn ouders hadden mij helemaal niet zo verschrikkelijk veel te vertellen. Ik had ze lief en zij hadden mij lief. Maar waar het om gaat is, als kind verwacht je dat je ouders eerder overlijden dan jij. Dat bedoel ik eigenlijk te zeggen. En bij hem had ik eigenlijk verwacht, die sterft nooit. Hij is, dat doet hij ook niet. Hij is daadwerkelijk sterven. Hij heeft natuurlijk wat dat betreft een kunstwerk achtergelaten. Dat zag je ook bij en Michael Jackson en dergelijke. Dat zijn ook iconische figuren. En met David Bowie is het natuurlijk inderdaad zo. Dat is een hele goede vriend van een hele generatie, van meerdere generaties geweest. En het is altijd natuurlijk ontzettend triest als een vriend uiteindelijk overlijdt en niet meer is. Want David Bowie was aan de ene kant misschien een gesloten persoonlijkheid, maar aan de andere kant heeft hij natuurlijk zijn diepste zielenroerselen ons gedeeld, middels zijn muziek en middels zijn kunst, hoe hij eruit zag. En daardoor voelt het natuurlijk extra zwaar aan als een groot verlies. Alsof je iemand die je heel goed gekend hebt inderdaad weg is gegaan. Ja, ik heb hem gezien op die parkeerplaats en dat vind ik... Ja. Maar goed, voor mij is het net zo'n held als voor jullie, hoor, overigens. Het is ook een beetje misschien wel het romantische beeld van, als je maar iets heel bijzonders creëert, dan heb je impact. Hè? En dan gebeurt er iets waardoor je onsterfelijk wordt. En dat kunnen we allemaal wel zeggen. Maar jij bent zo betrokken, zo geroerd door Bowie, dat moet je ook in je kleding hebben teruggezien. Heb je ooit eens letterlijk iets gebruikt? Ja, zeker. 5 jaar geleden heb ik het Ziggy Stardust, hè, dus of Aladdin Insane eigenlijk, Flash heb ik gebruikt. Ja. Ik heb een songtekst van hem over op een t-shirt gebruikt. Maar eigenlijk is veel meer de gedachte dat je jezelf kan zijn en mag zijn, wat van hem komt, de achterliggende gedachte achter de collecties geweest. Goed, nou, hij regisseerde alles zelf, dus dat kan ik natuurlijk niet. Ik krijg in mijn oor dat ik echt jammer toch ga zitten laten praten. Maar goed, we houden mee op. Ja, we luisteren gewoon een keer netjes, hè? Gewoon heren, dankjewel voor dit gesprek. En dit was Van Liemt Live van maandag 11 januari. En morgen dan praten we hier over wie de nieuwe Kamervoorzitter moet worden. Vandaag melden zich 2 nieuwe kandidaten. VVD'er Ton Elias en PVV'er Martin Bosma. Het belooft natuurlijk een spannende strijd te worden. Morgen om 10 uur zie ik u graag weer op RTL Z. Fijne avond. Dag.